Om te komen tot een Surinaamse literaire kanon, moet er vooral rekening gehouden worden met de decolonisatie van de literatuur die onderwezen wordt. Dit haalde Usha Balesar van het Instituut voor Maatschappijwetenschappelijk Onderzoek donderdag aan tijdens een presentatie van de resultaten van de kanon-enquête. Een literaire kanon is een lijst boeken die voor een gegeven taal als klassiek en cultureel belangrijk is voor dat taalgebied of land. Dit onderzoek is medio 2022 gehouden onder toezicht van de Nederlandse Taalunie. Balesar is wel van mening dat zowel de wereldliteratuur als de Nederlandstalige literatuur onderwezen moet worden. Hiervoor is een kanon het meest logische hulpmiddel. Je wil uiteindelijk de beste en meest belangrijke boeken onderrichten. De kanon moet rijk en divers zijn en er moet binnen de kanon keuzevrijheid zijn. Maar je kan niet buiten de kanon om. Als een kanon uit een voldoende aantal werken bestaat, is er veel voor te zeggen om daar Frank Martinus Arien of Alfred Burney in op te nemen. Omwille van de kwaliteit, maar niet slechts vanwege hun Curaçaose en Indonesische achtergrond. Het werk moet in het Nederlands geschreven zijn. Er kan onderscheid gemaakt worden tussen verschillende typen kanons. Voorbeeld kanon der Nederlandse taal versus kanon van de Surinaamse literatuur of iets dergelijks. Wij hebben cultureel niet veel gemeen met de mensen over zee en omgekeerd geldt dat ook. Het is dus aan te raden een algemene kanon te creëren, maar lokaal voornamelijk een regionaal kanon te gebruiken. Neerlandicus Hilde Neus haalde aan dat er een duidelijke keus gemaakt moet worden bij het creëren van een Surinaamse kanon. Ze benadrukt dat de Surinaamse kanon in Suriname samengesteld moet worden. De enquête is gehouden in Nederland, Vlaanderen en Suriname. Neus zegt dat de criteria voor het creëren van een literaire kanon in Nederland en Vlaanderen verschilt met dat van Suriname. Want onze literatuur is natuurlijk veel jonger. Ja? Wat beschouwen wij als Surinaamse literatuur? Komen daar de orale vertellingen bij? Komen daar de pre-Colombiaanse verhalen bij? De Saramacaanse verhalen, de Alcaanse verhalen, noem maar op. Ja, die, waarvan heel veel nog moet worden vastgelegd. En dus een speciale positie zal krijgen. Daarnaast hebben wij ook heel veel reisliteratuur. Ja, het zijn eigenlijk reisverslagen, journalen van reizen naar Suriname. Nemen we die mee? Nemen we die niet mee? Want ze zeggen wel, ze vertellen heel veel over de geschiedenis van Suriname. Wel ook vaak vanuit een specifieke westerse blik, witte mannen weer. Maar veel van die informatie kan toch wel als belangrijk beschouwd worden en kan ook een plaats in onze kanon krijgen. Neus benadrukt dat een Surinaamse kanon belangrijk is om onder andere het leesprobleem in het onderwijs te verhelpen.